moet de Torx 20 gebruiken om de computer weg te halen, want de luchtfilter zit eronder. Bewaar de schroevetjes op een veilige plek. Draai de andere ook nog even los. Het is het beste als je hem naast de andere schroef legt. Je houdt de computer voorzichtig omhoog. Trekt hem omhoog. Je moet er luchtfilter uit het frame halen. Hier heb ik de nieuwe filter, de S3585. Die maak ik even open. Hier heb je het nieuwe filter. Die doen we in het framepje. En doe hem erin met het lipje naar jouw kant. Doe de computer een klein beetje omhoog. En duw hem naar achter. De pinnetjes moeten in de gaatjes zitten. Maar eerst klik je hem goed vast. Dan draai je de schroefjes weer goed erin. Draai hem goed strak vast. Doe de andere ook goed strak vast. Zorg dat hij er netjes in zit, dat hij niet scheef zit. De luchtfilter is zo netjes vervangen. Goed gedaan, jongen.